Wat ook bekend was als de Kaap, was wereldwijd beroemd door alle zeelieden. Want hier was tot het einde van de jaren 80 de rosse buurt van Rotterdam. Dat hebben ze toen gesloten, maar bleef wel de slechte naam houden, Ghetto van Rotterdam. Zijn ze 15 jaar geleden begonnen met deze buurt op te knopen. We gaan straks zien dat ze links het hele havengebied hebben weggehaald, een nieuwe wijken hebben geplaatst. En hier is het een van de geliefde plekken om te wonen in Rotterdam. Yeah, we have now Peninsula Katendrecht. Katendrecht was worldwide famous for all the sailors because here was till the end of the 80s the red light district of the city. Then they closed the whole district because still the bad name Ghetto of Rotterdam. So 15 years ago they cleaned up this whole area and now is it one of the favorite places to live in Rotterdam. Dan geef ik nu het woord aan mijn zusje. Wij wijzen op een aantal veiligheidsmaatregelen. Blijf altijd kalm en blijf op uw plaats zitten. Volg de instructies van uw kapitein en de matroos op. Zij zijn opgeleid voor de splash. Wanneer u daarvoor instructies krijgt, neemt u een zwemvest van onder uw stoel en doet deze aan. Er zijn 2 nooddeuren. 1 waar u bent binnengekomen en 1 achterin de bus. Tevens bevinden zich 2 noodluiken in het dak die u alleen mag gebruiken in opdracht van de kapitein. De ramen tussen de rode hamertjes kunnen in geval van nood met deze hamertjes ingeslagen worden. Splashtours en de bemanning wensen u een behouden vaart. Before we make the splash, we would like to draw your attention to a couple of safety instructions. Always stay calm and remain seated. Follow the instructions of your captain and sailor. They have been trained for the splash. If you are instructed, grab a life jacket from under your chair and pull it on. There are 2 emergency doors, one at the front, one at the back. The 2 escape hatches in the roof may only be used in order of the captain. Ja, precies. Dat ja. Ja. Op de eerste dag was mij. Oh nee, niet de eerste dag. Hallo, ja. Vind je het leuk, de Splashtour? Zeker. Kijk, jij kan het wel verkopen met die mooie ogen. Maar ik heb geen mooie ogen. En dan moet ik nog meer, dan moet ik trainen thuis. Dan gaan we samen voor de spiegel zitten. En dan wel goed luisteren wat ik zeg. Ik zeg links, rechts. Je hebt nog veel Before we come to water, I have one more question. Ik heb nog 1 vraagje. Would you like a regular splash or a big splash? Wilt u een kleine of een grote splash? Big one, oké, dan we open de windows. Daar gaan we. Die muziek. Maar ze maken er wel een spektakel. Ja. Oh ja, muziek. Kan je zien wat kan jij, hè? Ja, kok, ja. Lebih antaran kok. Zo, dames en heren, de bus is nu schip geworden, de chauffeur en kapitein.
blijf mezelf, excuses. Voor degene die even voor wil kijken om foto's te maken en vragen stellen, dat kan. Als het maar niet allemaal tegelijkertijd is. En voor alle kinderen zorg ik ervoor dat iedereen even voorgezeten heeft, maar kon je straks zelf even uitnodigen. Ja, mooi. Veel plezier. If you want to make pictures in the front and something on the curtain, you can walk in the bus now, but not all together. For all the children, I make place on the front seat, but I can invite you by myself, so please have fun. Kijk wat komt uit de Splashbus. Zie je het? Zie je het? Zoals beloofd. Jawel, dat snap je, hè? Want als je blijft aan de zijkant ook. Het verschil tussen rek en voetbedrag 1,5 tot 2 meter. De snelheid van de overwinning is dus ook nog moeilijk van de Ja, tijd. maar eigenlijk, De laatste jaren is het die niet aan de afgegeven aan mijn reis, afgekomen. aan wie gaat. Dit komt omdat er steeds meer vraag is naar grote schepen die aanleggen op de Maasvlakte. Gives access to the North Sea. The difference between ebb and flood is 1,5 to 2 meters, so the speed of the amphibious bus depends on the tide. The last couple of years, the number of inland vessels on the Maas has reduced because demand for larger ships mooring on the Maasvlakte has increased. It has led to more possibilities for recreation. For example, take your friends racing over the Maas with 100 kilometers an hour on board a fun jet. Montevideo with a height of 152 meters. Behind the Montevideo, you can see the New Orleans building with a height of 160.5 meters. This is the highest residential tower of the Netherlands, 124 meters. On top, the crisis center of Rotterdam is situated. The nickname of this building is the Leider. When you stand in front of the building, you will find out why. Stainless steel on the bottom. It is fitted with a 462 HP Volvo engine. This engine drives the 2 water jets which we use for sailing. The maximum speed is 8 knots or 15 kilometers an hour. The engine room is waterproof and constantly checked by the captain by means of a monitor. The shipbuilder took out a patent on this system. De 13e en 14e verdieping steken uit en zijn een conferentiezaal voor 300 personen. Aan beide zijden van de rivier ziet u 2 identieke witte gebouwen met een groen dak. Dit zijn ventilatiegebouwen van de Splashtour uit 1942. Het is uniek dat u in hetzelfde voertuig gesloten wordt als al in de tunnel. On your right, you can see a building with blue and grey planes. This is the Shipping and Transport College.
13th and 14th floor, right above the other floors, serve as a conference room for 300 persons. On both sides of the river, you can see two identical white buildings with a green roof. It concerns ventilation buildings of the Maas Tunnel, which date back from 1942. It's unique that you can drive both through and over the tunnel in the same vehicle. Boven het stoependek ziet u de naam Rotterdam en daarboven de Rotterdamse vlag. Met de letters NASM. Dat is de oprichtingsnaam van de Holland-Amerika-lijn in 1873, namelijk Nederland-Amerika Stoomvaartmaatschappij. Na een complete renovatie keerde het schip uiteindelijk op 4 augustus 2008 terug naar Rotterdam, waar het sinds maart 2010 dienst als hotel, restaurant en congrescentrum. The steamship Rotterdam was launched and christened in September 1958 by Her Royal Highness Queen Juliana. It started her service in the summer of 1959. The ship was built in Rotterdam High-Port, order of the Holland America, and maintained the transatlantic connection until 1968. From 1968 until 2000, the ship served as a cruise ship with the name Rembrandt. The Rotterdam is 228 meters long, 28.65 meters wide, 45 meters high, and has a draught of 9 meters. It has 2 propellers and 4 steam boilers, 3 of which were used, 1 served as an extra. The ship had a speed of 21.5 knots, which is 39 kilometers an hour. The Rotterdam could transport 605 first-class passengers and 813 tourist-class passengers. It has 776 staff members. After a complete renovation, the ship finally returns to Rotterdam on the 4th of August 2008. Since March 2010, it has served as a floating hotel, restaurant and conference center. Nou, papa, you make one salad. No one thing for you. The 2 jets push the bus against the slope. The captain switches as soon as the rear wheels touch the ground.
zag je toch? En dan die Fushi. Ja, Fushi is ja ontwikkeling. En Zanik, ja, nou, mooi Want achter dat Witte Rivier cruiseschip zien we dat lange monument met de gat erbovenin. Dat is een van de belangrijke monumenten van de stad, de Boeg. Ter herinnering van de koopvaardij. Iedereen die niet is terugkeert van zee in de Tweede Wereldoorlog in bergkleding. On the right, behind the river cruiser, we see the long statue with the hole on the top. It's one of the important statues of the city, the bow. We remember everybody is not coming back to sea in the Second War Civilian. Helemaal vooraan zien we nog een monument, een gekleurde monument met al die rare vormpjes. Ja, toch? Dat is wel van de... Zo, wil je nog even wat drinken? We kunnen hier zitten. Aroma's wat drinken. Ja. Laten we dat maar doen.